Hou je vader in Zoemen, in Oberneus. Peggy. Oh, Peggy. Zij is met die man. Oh. Ja. Oh. Zij is van mij. Satan! Dus, het bekomt die man. Ja, is jij nou van die story? Ik heb wel hele moeder dat gewoon niet. Ik heb wie ze weet in hij is dat pony. En in hij heeft wel aan die nog van money. Ook kan ik aan die kennis nog verloren. Hallo weet ik wie je ziet in die story. Ik heb weet die, ik kan liegen. Ik kan niet helpen, zit nou zo erg spiegel. Jalla weet ik spiegel van Mitty. En ik zag ook hier allemaal zo kitty. Oh, ik is Fabi al pity. Oh, ik geef een Peggy. Hij is een Fanny. Is uit de broer langzaam mij bij Fanny. Oh. Ik kom maar niet zoenen, ik zeg waar, ik kom maar niet gang, zij is bijna niet game, ik zeg waar, ik moet niet kijken. Als je bij jou wat in de groening, zo voel ik te worry. Als je bij jou baby girl, als je bij jou, hij is op jou baby girl. Die is op jou. Nou. Die is op jou, die is. Die is op jou nou. Ja, daar is op jou nou. Jij dank Jayetnes die bouwgirl. Jij is dan nou na veel dan. Jelle nou dank ik maak aan gebruik. Ik maak je gebruik van ik grijp. Jelle dank ik is aan nou veel. Jou oorpeil uit mijn bril lijkt zoals een eil. Als je wil dus moet ik kom niks niet bang. Als je wil bieven dan kan ons maar gaan. Ik roep een man nu net niet wijp. Hij kom maar nou uit daar brengen mijn pijp. Mijn broer moet niet dat je weet die is spijt. Oh. In jouw kak gaat ik krijgen. In jouw kak gaat ik krijgen. Bij Fabiano, wauw.